Beste inwoners van Zuidwest-Friesland. Van harte welkom bij uw digitale naïersgeerkomsten. Ik neem je hem graag mee in het verhaal van Zuidwest-Friesland. Een verhaal van u allereer dat ik mij een tal inwoners vertellen zal. En wij beginnen met een bijdrage van de Bogerman Big Band. 2020 ging verloren. 21 komt eraan. Iedereen zal ons weer horen. We hebben het doorstaan, we gaan er tegenaan. We zoeken ons geluk, ons krijg je echt niet stuk. Want luister maar, wij zijn klaar voor het nieuwe jaar. 2020. Wat een jaar had het West. In alle gevallen een jaar dat wij net gauw vieren zullen. Een jaar dat een heel soort plan in de wars koopt had. Al die prachtige initiatieven die er weer om 75 jaar vrijheid te vieren, die moesten in de kost. Gewoon binnen uitsteld en oren gaan helemaal net meer terug. Alle USA vertrouwde simmerevenementen konden net teruggaan. We konden maar net moertje op een manier zoals wij dat graag wonen. En dat binnen dan nog de extra's in het leven. Spietig dat ze net teruggaan konden. Maar daaronder luidt vanzelfs het gruttere verdriet van 2020. In maart kwam de wereld in een paar weken te stilstaan. Onwissens, eenzaamheid en angst. De zorgen die we hier nu eens hadden, om mensen met kwetsbare zoons, om mensen die alleenig binnen, hoe dus ben die net naar school kon en extra volle van haar sociale leven inleveren moesten. De zorgen over dus eigen zoons, fysiek en mentaal. En over alle mensen die het in de zorg werken. Wat had het een soort van je vregen? En dat doet het nog heel tijd. Want we zitten nu weer midden in een lockdown. 2020. Nou, dat was een droge jaar. Een bijzonder jaar, erg druk. Het was een bijzonder jaar voor de huisartsenpraktijken. Het was moeizaam soms. Met heel veel andere nieuwe dingen. Dingen die lastig waren, dingen die ook heel leuk waren. Ik kijk terug op 2020, een gebroken jaar. 2020 was voor ons een turbulent jaar. In de zin van dat de mensen zeg maar, geen kaas kunnen proeven. Dus je hebt daar toch minder omzet. Veel andere werkzaamheden bijgekomen natuurlijk door de coronacrisis. Op het begin hadden we veel te maken met de horeca. Nu is het vooral let op de groepsgroottes, op de groepsvorming. Wij staan hier eerst weer bij de thuisbasis van het Benniepelofspel. En die hier in juni spelen op het veld hier achter ons. Ja, dat is toch wel heel erg jammer. En ook omdat de groep B van groep 8 dit komende jaar net meer mee gaan maken. En dit hier zullen we eigenlijk voor het eerst op het veld spelen bij de Tiesker. En dat zullen we dan plak vinden hier achter op het veld. Dus die kant uit en dan juist die kant uit, zeg maar, qua spelen. Looking back 2020, it was a very hard and difficult year because of the lockdown and the economic situation and the high death numbers. But for me, it was a challenging year, leaving my country and starting here a new life. Ja, coronamaatregelen die vind ik niet heel erg leuk en vind het jammer dat papa en mama niet kunnen kijken en freerunnen kan nog gelukkig doorgaan. Maar andere sporten die kunnen dan soms niet doorgaan. 2020, nou, dat is wel een heel bijzonder jaar voor ons. Want ja, in april van dit jaar heb ik together met mijn zoon de 3-jarige zoon om. Dus we kwamen gelijk in de coronatijd te staan. 2020 was natuurlijk voor ons, net als voor iedereen, een heel ander jaar dan anders. Maar 2020 was voor ons ook het jaar van Grutte Pier. Het was namelijk precies 500 jaar geleden dat Grutte Pier overleed in Friesland. Eerst hier we begin van tegen de corona natuurlijk. Toen zo'n wijkrijk verbouwen, dus dat hebben we dat maar even uitgesteld van december, toen het wel wat rustiger was. Dus toen kregen we de drukte maar de verbouwing. En dags, ook als we dichtgaan, bleven wij als mensen iepen. Er was zoveel warmte, omzien naar elkaar, waardering van mensen die het haar verloren inzetten. De veerkracht van mensen kwam naar boven. Ik ben het zoeken van de kracht van een mierskip, van een iepen mierskip. En wat hebben wij met ons allen in lietse ruimte een soort vorm bokst.
Het is nu 2021 en wat hebben wij daar nou uitzien? Klaar voor het nieuwe jaar. En hoewel wij op het stuit nog midden in een lockdown zitten, is er genoeg perspectief om vooruit te zien. Om dit jaar weer met een soort positiviteit te starten. Met vaccinaties in het vooruitzicht hopen wij dat we in een rin van dit jaar de grootste behandelingen efter ons laten kennen. Nou, het belangrijkste is om gezond te blijven. Is to get rid of COVID-19. Ja, het oude normaal. Ik hoop dat we weer een beetje richting de goede kant gaan. We privé weer wat dingen kunnen doen, er weer op uit kunnen. En dat er weer wat meer mogelijk is, ook voor de ondernemers natuurlijk in de gemeente Zuidwest-Friesland. Nou, voor mij zou het belangrijk zijn dat we gewoon door kunnen werken op locatie. Ik hoop dat in 2021 dat mijn vader en moeder weer kunnen kijken bij freerunnen en andere sporten. En dat we geen 1,5 meter moeten houden en mondkapjes hoeven te dragen. Dat betekent voor u als bestuurder van het Benniepelhof dat wij er weer volop zitten moeten. En dat we de schouders er weer onder zetten. En dat we weer een heel grote energie hebben om hier een prachtig Benniepelhof-spel te zetten. Dat ik gelukkig en gezond kan blijven. Punt. Het is precies 10 jaar geleden dat de gemeente Zuidwest-Friesland ontstond uit een fusie van 5 gemeenten. In 10 jaar hebben wij al een hele soort mooie zaken deelzet. Ik ben grutsk op de gearwerking tussen uw inwoners, ondernemers, onderwijs, maatschappelijke organisaties en uw gemeente. Want heel iets vaker komen wij met elkaar tot mooie, inspirerende en nieuwe ontwikkelingen die het ons gebied vooruit helpen. De meerskip ben wij met ons allen. En dat is de grootste kracht van Zuidwest-Friesland. Wij wensen je allegeer een gezond en sociaal, een sportief en ondernemend, veilig en recreatief, groen en duurzaam, cultureel en een jaar met leerkracht. En boven dat een prachtig en positief 2021. Proost. Tjoh. Zoenens. Laten we proosten op